6 steden, 6 films. Tom Barman gaat op zoek naar de verhalen achter recente filmklassiekers. Vandaag naar Venlo voor de film Van God Los. De carnavalsmoorden in Venlo begin jaren 90, waar de film Van God Los op is geïnspireerd, waren gruwelijk en grotesk. De getuigenverklaringen van de bende lezen als een barokke film en tarten elke verbeelding. De moorden zouden willekeurig zijn, of juist afrekeningen binnen de Turkse maffia. Ze zouden de lichaam in de Maas hebben gedumpt. Nee, in de bossen. Nee, in de meren rond Venlo. Er is wel eens met een hoofd gevoetbald, zeggen ze. Er waren 4 bendeleden. Nee, het waren er 8. Het waren er meer. De verklaringen spreken elkaar tegen, maar uiteindelijk achtte de rechtbank 4 moorden en 3 pogingen tot doodslag bewezen. Oké, staan blijven, politie vandaan gelopen. Politie, laat je handen zien! Laat je handen zien! Men heeft nooit alle lijken uit de verklaringen gevonden. De bende van Venlo is een mysterie. Tot op de dag van vandaag. Wat we wel weten, is dat Frankie een charismatische jongen uit de achterbuurt is. En Sunny een VWO-leerling uit een villawijk. Zij vormden de kern van de bende. Sunny werd veroordeeld tot 18 jaar gevangenisstraf en TBS en is inmiddels weer vrij. Frankie kreeg levenslang. Ik las het politieverslag van de jonge broer van Frankie. Ja. Dus het hoofdpersonage uit Van God Los. Ja. Zijn politieverslag leest als een samenvatting van jouw scenario. Vertel eens hoe dat je aan het werk bent gegaan bij het bedenken. Wij zijn... eens even kijken, waar zijn wij begonnen? Ja, we zijn begonnen bij inderdaad een aantal van die verslagen te lezen. En er was van alles er te lezen in die tijd. Er waren natuurlijk dingen, alles wat voor de rechtbank was geweest, die zittingen waren openbaar. Er waren mensen die daarover geschreven hadden, dus daar was heel veel informatie. Maar zelfs allerlei rapporten over het psychologische onderzoek van die jongens, dat was op een of andere manier, circuleerde dat in de pers en daar kon je dus aankomen. Wij hebben gesproken met de rechercheurs die op de zaak zaten. Ik wilde heel graag destijds ook praten met de jongens waar het over ging, maar die zaten vast en die wilden toen niet praten. Niet meewerken. Maar inderdaad, al die dingen die openbaar waren middels die rechtbank, ja, die zijn wij eerst allemaal gaan lezen. Stappen. Hoe heet je eigenlijk? Stan. Meijer. Van die tandartsmeijer. Wil je nog eens een keertje wat voor me doen? Wat ik interessant vond was de vriendschap tussen die 2 jongens. Want dat raar genoeg herkende ik dat enorm. In mijn jeugd was ook, vriendschap was een groot ding. En ik heb 2 zussen, ik ben echt tussen vrouwen opgevoed. Dus dan is vriendschap, een mannenvriendschap, is iets wat helemaal niet zo vanzelfsprekend is eigenlijk. En dat herkende ik enorm in dit verhaal. En ik herkende ook dat het de aantrekkingskracht van iemand die dingen doet die jij niet durft, dat je heel makkelijk daar meegaat, dat herkende ik ook. Dus ik dacht, eigenlijk gaat dit verhaal over een uit de hand gelopen vriendschap. In Amerika heb je dan films tussen mannenvriendschap, hè? Jonge... Bromance. Ja, bromance, ja, dat is helemaal het woord. Maar dat woord bestond er toen nog niet. Nee. Maar dat is het wel. Het is een soort van liefdesrelatie tussen mannen zonder dat het is geen gay homoseksuele relatie, maar het zit ergens tussen vriendschap en liefde in of zo. Pieter Kuipers groeide op in Venlo en zag de echte bendeleden wel eens in de stad. Een tandartszoon en een jongen uit de achterbuurt is in Venlo niet ondenkbaar. Hier woont arm en rijk naast elkaar. De jongens ontmoeten elkaar op de grens van 2 werelden.
Ze missen beide een vaderfiguur en vinden elkaar in hun zoektocht naar die onvoorwaardelijke liefde. Dat is het universele verhaal van God Los. Een vriendschap geboren uit gemis. Een giftige cocktail van eenzame karakters. Het is eigenlijk volgens mij, als ik terugdenk aan de film en als ik hem goed voor mijn geestesoog heb, denk ik dat de zoektocht van Stanny naar een vaderfiguur en naar liefde in zijn leven bewerkstelligt dat hij langer met het kwaad doorgaat dan hij zou willen doen. Dan hij eigenlijk vanwege zijn opvoeding zou doen. Er is een belangrijke rol weggelegd voor de moeder van Stanny in de film, maar eigenlijk nog meer voor zijn stiefvader, gespeeld door Huub Stapel. Die vader heeft geen aandacht voor zijn zoon. Afwezige. Daardoor is hij als jonge jongen in de flashback-scènes, die er als super 8 uitzien, is hij gaan zoeken naar zijn echte biologische vader. Die vindt hij ook. Om zijn vader te introduceren, zien we de jongen staan op een industrieterrein. Er stopt een vrachtwagen. Ja, en die komt. En dan komt een man die stapt uit en die zien wij helemaal zwart in silhouet. En pas het laatste stapje revealt hij zichzelf doordat hij het licht raakt van de dag. En op de begrafenis zien we net hetzelfde gebeuren. Precies. Zijn vader wordt daar begraven, zijn biologische vader wordt begraven. Terwijl Tycho daar naartoe komt. Voor beide scènes hebben wij een tunnel gemaakt. Een tunnel die zo lang en zo zwart was dat we echt een volwaardig silhouet kregen. Dus je ziet eigenlijk de ene vader wordt begraven en hij ruilt de vader in tijdens zijn begrafenis. Dus er komt een nieuwe vaderfiguur in zijn leven. En dat hebben we visueel ondersteund door ze allebei als silhouet te presenteren. Het is inmiddels bijna 20 jaar geleden dat de bende van Venlo actief was. En alweer 10 jaar geleden dat Van God Los werd gemaakt. Alle bendeleden zijn inmiddels vrij, behalve Frankie. Sinds de film beter bekend als Michael. Tycho, het is een bestaand persoon dat je speelde. Hoe heb je dat? Dat vond ik in het begin heel lastig, dat het een bestaand persoon was. Ik dacht eerst, oh god, en we kregen ook nog beelden te zien. Want Pieter Kuipers had wat beelden van Frankie P. In de rechtszaal. En toen zag ik die kop zo omdraaien. En dat was een soort jongen met bruin haar en een vlassig snorretje. En toen dacht ik, dat ben ik helemaal niet. Ja. En toen heb ik direct vanaf dat moment het helemaal losgelaten. Toen dacht ik, nee, niet doen. Want anders wil ik dat naspelen of wil ik... Toen dacht ik, ik moet het zelf doen. We hadden dus in de casting, ik denk rond de 40 jonge acteurs die voor die rol in aanmerking kwamen. De rol die Tycho dus speelt. En Tycho zat in mijn achterhoofd was eigenlijk al best wel favoriet. Maar ik dacht, ik ga niet over 1 nacht ijs. Ik ga al die mensen zien en ik ga ze allemaal een aantal series doen en dan zie ik dan wel. En hij kwam als allereerste van de 40. En hij kwam binnen en hij speelde het. En hij speelde dus echt gewoon je beste vriend. En ik dacht van dit is gewoon heel goed, dus dit is wat het moet zijn. Maar toen moesten er dus nog 39 anderen. En eigenlijk al die andere jongens speelden gewoon een hele grote engert. En Tycho speelde gewoon de beste vriend die je kunt hebben. Ja, dat vond ik zo goed. Polle. Maak open. Oh, is los. Ja? Nou, doe hem dan. Jij en ik, Stanny. Samen. Dus, hoe speel je iemand die criminele geschiedenis schreef? De Billy the Kid van de Lage Landen. Hoe geef je vorm aan een karakter waar zoveel mensen hun gedachten over hebben laten gaan? Hoe zou je dansen? Hij kan niet dansen. Ja, kijk, hij danst zo, ja. Kan hij niet dansen. Ik ben begonnen, dacht ik, om ons te concentreren over hoe is het zo gekomen dat jullie vieren bij elkaar zijn geraakt
En dat zo heeft kunnen escaleren. Dus we hebben heel veel geïmproviseerd, hè? Over, nou, hoe ging dat toen je elkaar ontmoette? Wat hebben jullie gedaan? Hoe was dat bij jou, bij haar thuis? Grappig genoeg hebben we dat ook doorgezet op de set. Ja, dat heb ik. Ja, wij gingen in de auto zitten en dan hadden we met de opnameleider de afspraak... Wij spelen de scène voor de scène. Dus dan zaten we bij de eerste moord in de film... zaten we in de auto, gewoon, terwijl we niet in de auto een scène hadden... maar naar binnen moesten lopen. En dan zaten Eggy en ik elkaar al een beetje... Jongen, wat gaan we doen, jongen? Ik word helemaal gek, jongen. Ik word helemaal gek, jongen. En dan kwam de opnameleider en dan zaten we al helemaal in die sfeer. En dan was het gewoon de set oplopen, spelen. En dan was het was zo fijn. Dat herinner ik me nu ook. Dat we heel vaak aan de hand van het script... altijd net speelden wat daar net voor was gebeurd voordat de scène begon. Nou, eigenlijk de 5 weetjes wat je leert op school. De wie, wat, waar, wanneer, waarom. Nou, de wie, wat, waar, wanneer, waarom. Als je dat bij je binnenkomst vraagt, wie ben ik, wat doe ik, waar ga ik heen, waarom doe ik dit? Als je die 5 weetjes hebt, en die worden veel groter naarmate je de scène voor de scène speelt. Dus de scène die in de film zit, ga je maken, maar je speelt de scène die daarvoor zit, waardoor je een soort flow krijgt. Ja, je zit er al in. Wat is dit? Wat denk je? Wat is dit? Lopen! Hé, doe rustig! Geen gekke dingen doen! Bek! Houden, knieën. Benen bij elkaar. Nee. Voorover. Armen naar achter. Goed zo. Armen naar achter. Heel goed. Tape. Tape. Komt eraan. Kom op. Het komt. Kom op, jongen. Het lukt niet. Het moet. Je ziet toch dat het niet gaat? Toch al rustig blijven. Godver! Hou hem vast. De chockerende getuigenverklaringen die zijn gehoord door politie, advocaten en rechters, waar de kranten mee vol hebben gestaan, die soms waar lijken en soms ook weer niet, waren voor Pieter Kuypers een bron van inspiratie, maar ook een blok aan zijn been. Te veel moorden en te veel fantasie. De bendeleden zaten destijds in een hel, al was het soms alleen maar in hun eigen gedachten. Kuypers koos ervoor om zijn film te maken. En wat de locaties betreft, bijna niets is gefilmd in Venlo. Na u. Kijk eens. Dankjewel. Dus dan besliste jij een film te maken over een donkere bladzijde in de geschiedenis van Venlo. En dan krijg je het nieuws te horen dat je hier helemaal niet mag filmen. Ja. Nou ja, nadat je al heel veel geresearched hebt en heel veel plekken hebt uitgezocht waar je van denkt, daar zou ik wel willen draaien. Dus we waren al best wel ver. En toen bleek dat, ze konden natuurlijk niet verbieden. Ze konden niet zeggen, het mag niet. Nee, natuurlijk. Maar ze konden, wat ze wel konden, is dat de gemeente zei, en eigenlijk de burgemeester die zei, we gaan geen enkele medewerking verlenen. Ja. Dus, en medewerking is dan de vorm van politiebegeleiding bij precies. dingen. Je mag geen weg afzetten, je mag geen lawaai maken. Parkeren. Je mag niet parkeren, je mag, de gemeente gaat geen borden weghalen of borden. Dus we doen helemaal niks. Oké, maar los van het feit dat je hier dan mooie plaatjes en interessante locatie had en mooie plaatjes kon schieten, had het ook iets te maken met het verhaal? Kijk, want hier, we zitten hier echt aan de rand van het centrum. En daar is nog het woonwijkje en je loopt hier zeg maar opeens, de natuur, een rare plek in. Je zit hier echt aan de grens. Ja. Ja, dit soort plekken, hier gebeurde het zeg maar. Ja. Weet je? Hier, als er mensen werden afgemaakt, dan was het op dit soort plekken. Ja. En het was dus niet ergens heel ver weg, weggestopt of weet ik wat. Nee, het was gewoon midden tussen waar het gebeurde. Ja. En omdat het ook, dit is natuurlijk een hele visuele plek. Tuurlijk. Als je denkt van ik wil 's nachts een mooie scène draaien. We hebben nu bijvoorbeeld die scène waarin al die mensen worden doodgeschoten hebben in een oude kast gedraaid. Ja. Nou, die wilden wij eigenlijk hier draaien. Ah, okay. Die wilden we hier 's nachts uit te lichten. En dat is natuurlijk een te gekke plek. Ja. Dus je kreeg geen toestemming van de burgemeester om van Godlos in Venlo te draaien. Maar waarom eigenlijk niet? Het lag nog te vers in het geheugen. Het was te
te pijnlijk. Het was politiek niet, denk ik, dat het gewoon politiek niet goed uitkwam. Maar je bent de jongen van hier, je bent hier opgegroeid. Ja. Kunst is natuurlijk heel kwetsbaar. Als je gewoon tegen een kunstenaar zegt, ja, mag niet. Ja, dan sta je in je eentje. Of ja, in dit geval sta je dan met 30 man. Maar ja, het houdt toch snel op. Want ik kan me voorstellen bij het schrijven van het scenario dat je echt ook die plekken in gedachten had en dat er al op stond. Maar het is natuurlijk wel zo. Je moet dan de vertaalslag maken van oké, dit was het. We hadden hier toch al behoorlijk fictief, weet je, waar we gaan denken, oké, daar was het echt. Maar die plek aan de Maas is eigenlijk mooier, of dat huis is eigenlijk mooier. Ja. Dus je hebt al een soort fictieve vertaalslag gemaakt. En dan moet je eigenlijk opnieuw gaan beginnen en zeggen, oké, wat is nou zo specifiek? Ja. En hoe kan ik dat ergens anders gaan zoeken? Dus je puurt het eigenlijk uit. Ja. De herinneringen aan de bende van Venlo zijn lang vervaagd. Eigenlijk kan je niets meer terugvinden van de stad waar Frankie en Sunny zijn opgegroeid. De moord op het oude tuinders-echtpaar van Rijn vond plaats in dit huis. Maar het verleden is er effectief uitgewist. Ben ergens door de stad gelopen, waar alles ooit begon. Voor een dorp dat stad uitgroeide, over het groen beton. Waar zijn de mensen die ik kende, waar is de Venlo naartoe? De laatste moord in het script zou zich afspelen bij een ouder gezin dat bij hun kas woont ergens in Venlo. Ja. En toen dacht ik, dat is interessant. Ik heb nog nooit gehoord dat er in Venlo kassen zouden zijn. En dat met Pieter overlegd. We zijn ook op locatiebezoek geweest en kwamen die kassen ook vanzelf tegen. Hij wist ze ook te tonen. En toen dacht ik, dat moeten we gaan gebruiken. Maar ook voor veel meer scènes. Om die kassen ons te laten helpen om hele uit de hand lopende nightshoots die je altijd hebt als je veel scènes in de nacht hebt, om dat te gaan vergemakkelijken. Want de kassen, wellicht niet eens per se die in Venlo, maar veel kassen zoals wij die kennen, waar we uiteindelijk gefilmd hebben, die zijn 's nachts verlicht. Ja. En als je van de buitenkant naar zo'n kas kijkt en daar zou je aan voorbij lopen, of een acteurs zouden daarbij staan, dan zijn ze eigenlijk het silhouet wat we zochten. Op onze zoektocht naar kassen vonden we een jaren 50 kas. Die bestond compleet uit gietijzer. En die had een veel grotere overspanning. En eigenlijk werd toen de metafoor al meteen geboren van kathedraal van het kwaad. Yeah. Dus echt maar als wij meerdere moorden moeten laten zien, of we willen laten zien hoe ze zich ontdoen van de lijken, in plaats van dat in de Maas te laten gebeuren of in een zwaar moeilijk uit te lichten groeven, dachten we van als we dat nou in een kas doen, dan hebben we de moderne kassen als tegenlicht en dan kunnen we dat heel schemerrijk houden. Maar toch heeft het een soort van allure daardoor. Na het vinden van die kathedraal, die gietijzeren kas met hier en daar nog stukken glas, totaal verwaarloosd, besloten we om daar het wegwerken van die lijken te gaan filmen, maar ook de moorden die ze plegen. Dus besloten we 4 moorden te filmen, door in het zwart te beginnen, in een rechtshot, gewoon zonder te operaten, voorbij te komen. Dan zien we een klein choreografietje. Eigenlijk zijn het 4 dansen die we doen, waarin de jongens die de moorden plegen gewoon te zien zijn en hun slachtoffer. Maar vlak voordat het schot dan klinkt, of vlak voordat het schot gelost zou worden, rijden we wederom in een andere zwart doek, een zwart stuk van de locatie. En dan stopten we de camera en dan herpakten we de scène met de volgende moord en het volgende slachtoffer en een nieuw choreografietje. En zo deden we dat 4 keer. Om te laten zien van de routine van alle dag is constant dezelfde beweging.
We staan nu op de grens tussen Nederland en Duitsland. Ja. Nu iedereen zegt de hele tijd, ja, het is typische grensstad en typische, ook de problemen die dan voorkomen. Maar vertel eens, wat is er dan zo typisch aan een grensstad? Ja, wat is er typisch aan een grensstad? Nou, sowieso dat er elke week kwamen en komen nog steeds net zoveel Duitsers naar Venlo toe als er mensen in Venlo wonen. Dus een gigantisch potentieel aan drugsgebruikers. Aan klanten, ja. Aan klanten die hier dagelijks de grens overkwamen. En dat merkte, die stad werd overspoeld door, het was een heel klein stadje, maar werd overspoeld door grote stadsproblemen die veel te groot waren voor die stad. Dus dat was eigenlijk het meest unieke, denk ik, wat het verschilde met alle andere steden. Ja, dat die problemen die op die stad afkwamen, waren problemen die zeg maar, vergelijkbaar waren met de aantallen drugsgebruikers in Amsterdam. Die misdaad is gewoon enorm uit de hand gelopen, alles daaromheen. En zover ik het begreep, ging het eigenlijk uiteindelijk om een vete in een aantal Turkse families die handel in handen hadden. En die hadden ruzie met elkaar. En die zochten gewoon jochies die voor hun... er moest iemand doodgeschoten worden, er moest een Turk dood. Ja. Dat deden ze niet zelf, dat lieten ze gewoon iemand anders doen. Ik vertrouw erop dat het goed komt. Het was midden jaren 90. Venlo zag er toen heel anders uit. Veel arme wijken en drugtoerisme uit Duitsland. De misdaad had een grote aantrekkingskracht. Je kon snel wat geld verdienen en de mogelijkheden om je met criminaliteit in te laten waren legio. Zo moet het ook Frenkie zijn vergaan. Ik ga je eerst een paar gewone vragen stellen. Ja, stel ik al in het taxaan dan niet. Moet ik Ja, dan doe praten maar. in het taxaan? Ja, doe maar, want dat kan je nu. Hè? Michael, waar is Anna nu? Thuis. Ga je haar halen zo? Ja. En weet Anna wat jullie gaan doen? Nee. En waarom moet ze mee? Omdat het niet anders kan. Waarom niet? We moeten gewoon door. Maar je... Nou, dat is vervelend, jongen. Ik hoor helemaal in dat ding daar. Godverdomme. Grappig dat ik, terwijl ik het doe, een soort aversie, dat zei ik net al. Ja. Omdat ik hem al ken. Ja. Dat ik eigenlijk op wil staan en zeggen, ik heb hier helemaal geen zin in mee, al. Ik wil bijna al als Michael een soort, omdat hij gek genoeg is hij er al. Dus ik wil heel graag eruit. Ik heb nu bijna zoiets, wat bemoei je mee? Ja, maar precies. ik wil nu al, zo werkt het dus grappig wel. Ja. Daarvoor gaf je me de tools en nu denk ik, wat zit je in mijn leven te verrotten? Ja. Ja. Nee, Nou, ik vond het mooi, toch? Staat het gevaar niet dat je met zo'n werkwijze dat je soms te vroeg piekt? Dus Nee, want we hebben het gebruikt als onderzoek. Ja. Echt waar, het was alleen maar onderzoek. Om materiaal te verzamelen, dat als je op de zet staat, dat je weet waarvan uit je start. Ja. Echt waar, dat is helemaal niet zo, dat lijkt misschien nu. Nee. Maar het is heel praktisch. We hebben ook hele praktische dingen onderzocht. Wat zegt hij als hij zijn loopt- hoofd stoot? Ja. Ik zeg auw, maar wat zegt Michael als Ja. hij... Of dat zo'n groep met z'n vieren op straat loopt. En hoe loopt iedereen? Ja. Dat is ontzettend belangrijk. Fysiek, hè? Ja. Weet jij nog hoe je liep? Ja. Laat eens zien, want je loopt anders dan... dat Ik is heb toch die zo, als laarzen je iets niet speelt, loop je anders. Ik heb die laarzen niet aan. Nou ja, maar het kan. Ja, maar dus moet ik hem van achteren. Hij liep zo. Zo liep hij.
heb heel veel pijn gehad, die hele film. Dat is echt... Ik huil nog steeds. Ik heb hem 4 keer gezien, denk ik. Dan moet ik huilen aan het einde als ik doodga. Ik weet niet waarom. Het is de enige film, want ik ga vaak genoeg dood in films. Maar bij deze film doet het me zoveel, ik weet niet. Godverdomme! In het echt lijken ze best wel veel op elkaar. Het is niet zo dat ik een heel ander iemand ervan gemaakt heb. Dus iedereen die film zag en die jongens kent, die zegt ook van ze lijken er echt veel op. En toen de pers op de set kwam, die schrokken echt. Die dachten echt van, je hebt ze gewoon letterlijk nagemaakt. En dat was basis ik er helemaal niet zo bewust van. Maar dat is wel een heel erg belangrijk onderdeel van dit verhaal. Nu is hier geen bioscoop meer, maar er was toen nog een bioscoop. Daar heeft hij heel goed gedraaid. Die zat maandenlang volgezeten. Dat was ook wel heel spannend om daar te zijn. Want je was altijd kijken. Ik hoorde van mensen die dan in de zaal hadden gezeten. Terwijl er ook iemand in de zaal zat, zeg maar, die niet in de film voorkwam, maar een broertje was of een neefje van. Dus dat gaf wel een enorme spanning. Maar ik had het gevoel dat mensen uiteindelijk wel een betere film vonden dan ze verwacht hadden. Ze hadden eigenlijk veel meer sensatie verwacht. En veel meer... en eigenlijk was het best een film die ook... Ja, toch ook wel iets zien van waarom dingen gebeuren en hoe ze gebeuren. En niet alleen maar de sensatiekant van het verhaal. Waar zijn de mensen die ik kende? Waar is de Venlo neer naartoe? Waar is die stad? Een stad is Venlo. Waar ben ik nog thuis? Wat film met name bij mij heeft opgeroepen is dat het mij misschien nog wel veel meer als toen het daadwerkelijk gebeurd is, heeft doen realiseren hoe gruwelijk het was wat er gebeurd is. Okay. En bij jullie? Je had het net over de jaren 90 in Venlo. Hè? En dan hadden we een heel gek stuk van de stad waar het gewoon Sodom en Gomorra was. Waar de drugspanden rij aan rij stonden en waar allerlei vage vastgoeddingen gebeurden. En daar gebeurde alles wat niet goed was. En daar zit natuurlijk een link tussen het ene criminele circuit en het andere. En ik wil niet zeggen dat het dan maar een logisch gevolg is van dat het op bepaalde plekken niet zo loesje was hier. Maar het is niet zo onlogisch. Je had stukken van de stad waar je s'avonds echt niet kwam. Die feiten van de bende van Venlo vonden plaats in 93, 94. De film zelf is van 2003. Ja. Dus er zat bijna 10 jaar tussen. En die 10 jaar tijd is heel veel media-aandacht geweest. Ik denk dat een reactie van een hoop Venloenaren was. Moeten we het daar nu weer over hebben? Tuurlijk. Er zijn vreselijke dingen gebeurd. De mensen die schuldig waren zijn in de gevangenis beland, als het goed is. En dat is het dan. Op een gegeven moment komt er na zoveel jaren na daad komt er wederom een film. Ik denk dat er een hele grote groep is die bij het zien van de film ook een soort van troost hebben kunnen vinden. Venlo, ik ben ik ben. Volgende week in Shot on Location, Bloody Sunday.